Snoddag, snoddag, wakker worden. Oh, ben jij het, Sammy? Ik ben even lekker aan het slapen, weet je. Ja, maar het is alweer bijna september. Wat? September? Huh? Heb ik me verslapen? Oh, misschien een beetje. Hoe lang heb je geslapen dan wel niet? Nou, gewoon zomerslaap. Normale beren hebben een winterslaap. Maar ijsberen hebben ook een zomerslaap. Dus ik was gewoon even lekker aan het slapen. Heb je dan de hele zomer niks gedaan, snoetig? Oh jawel, ik ben bij je familie geweest. Kijk maar, ik heb een filmpje gemaakt. Dan kun je het wel zien. Zo, en dan ben je hier dus bij de pingwings. In de dierentuin. Dat was echt super grappig. En dat is een stokstaartje, die kwam hallo zeggen. Toen dacht ik, nou, dan zeg ik ook even hallo terug. En dat was echt super gezellig. En we waren vriendjes geworden, maar iedereen was daar een beetje aan het kijken van, wat doet die ijsbeer hier? Dus toen ging ik maar naar de ijsberen toe. Want ik wilde mijn neefje ook wel zien en misschien keken mensen dan niet meer zo gek naar mij. En ik kwam daar en er was net een visje aan het eten. Dus ik dacht, nou, even hallo zeggen, eventjes gezellig een hapje meepakken. En dat was echt de dag van de zomer. Nou, jongens en meisjes van de Zaankerk, ik hoop dat jullie ook een hele goede vakantie hebben gehad. Ik zeg even doei tegen de ijsbeer en zie jullie zo weer bij de Groene Pruik. Hey, Tom is dus mee vakantie. Heb jij ook een fijne vakantie gehad, Sammy? Ja hoor, ik was ook bij familie geweest. Vind ik leuk. Eventjes bezoeken. Al die neefjes en nichtjes op de Waddenzee. Superleuk! Ja, hé, hey, dat is trouwens ook toevallig. Het gaat vandaag bij de kinderen ook weer over familie. Huh? Welke familie dan? Nou, de verre familie van Jezus. Van Abraham, Isaac en Jacob. Daar gaat het over. Oh, wat leuk. Dus je gaat een beetje met de stamboom van Jezus bezig. Met de opa's en de opa's van de opa's. En de overgroot opa's. Jongen, jongen, jongen. En had God dat helemaal uitgepland? Vanaf het begin af aan? Ja, is dat niet tof? Nou, oké, jongens en meisjes. Veel plezier. Tot de volgende keer. Doei, tabi.